zeggen dat je in Ierland wel 4 seizoenen krijgt per dag. Wel nu, hier in Donegal, zo moet je het dus uitspreken, Donegal, in het noorden van Ierland, vlakbij Noord-Ierland. Hier krijg je wel 8 seizoenen per uur, heb ik de indruk. Maar geef toe, een donkere wolk is perfect voor dit. Een prehistorisch fort dat er nog bij ligt als 2000 jaar geleden. Want dit is de fameuze Greenen of Eilach, het stenen huis van de zon, waarvan in het ijzeren tijdperk zou het een soort zonnetempel geweest zijn, die in 1700 voor Christus, waarschijnlijk bij gebrek aan zon, dan maar omgebouwd werd tot een soort versterkte vesting. Even vaak verwoest als weer opgebouwd. Voor het laatst gebeurde dat in de romantische 19e eeuw, vandaar dat het er vandaag nog zo uniek bij ligt. Maar hier zijn we dus, in het uiterste noorden van de Republic of Ireland, vlakbij dat andere Noord-Ierland dat, tot het tegendeel bewezen is, voorlopig een stuk van Groot-Brittannië blijft. Maar slaap gerust, de enige elementen die aan deze kant van de grens wel eens woest durven worden, dat zijn de natuurelementen. Ook al blijft zelfs het noorden van Ierland, dankzij die golfstroom, verrassend zacht en jawel, zonnig van klimaat. De Ierse geschiedenis, die je hier in Glencolumbkille bijvoorbeeld nog kan proeven, is doorgaans minder zonnig. Nergens zie je dat beter dan in Dunfanaghy, waar in zo'n oud workhouse het verhaal verteld wordt van die vreselijke Ierse hongersnood midden de 19e eeuw, waarbij goed 1,5 miljoen sukkelaars omkwamen van de honger en nog eens evenveel Ieren de wijk namen naar betere oorden. Een van de weinige andere opties om in leven te blijven was binnengaan in dit soort werkhuizen, die in feite al meer op een gevangenis leken. Geen beetje pret voor de arme paupers die hier terechtkwamen in zo'n workhouse, waar hele families bijvoorbeeld uit elkaar gerukt werden. Vaders hier, moeders daar, kinderen nog verder. Maar Ierland doet het vandaag weer wonderwel, economisch gezien. En vandaar dat ik deze heb meegekregen. Helemaal voor niets. Een helmen. Knap, hè? Auw. Het enige wat je dan nog even onder de knie moet zien te krijgen is het linksrijden. Maar een onvergetelijke rit doorheen het Glenveagh National Park brengt me dan bij wat oorspronkelijk het jachtoptrekje was van de andere kant van Ierland. Een landheer die er niet voor terugdeinsde om ooit eens alle pachters van zijn domein collectief uit hun huis te zetten. Interessant is dan hoe dit absolute nepkasteel uiteindelijk in de handen viel van Ierse emigranten die in Amerika fortuin hadden gemaakt. Geld hebben is natuurlijk ook aangenaam. En John McElhenney, de Ierse Amerikaan die uiteindelijk dit optrekje kocht, had in Amerika de gasmeter uitgevonden en hij had geld met hoop. Maar meer nog, de man had een groot hart voor Ierland en smaak. De zoon dan, Henry McElhenney, kunstverzamelaar, hield wel van een feestje en bouwde deze plaats om tot een echt lusthof waar hij dan inviteerde Grace Kelly, Greta Garbo, jullie en ik, om te komen genieten van het zicht. En helemaal in het noorden van Ierland heb je dan ook Italiaanse tuinen, Zwitserse tuinen. En dit is zelfs de Belgian Walk, aangelegd door gewonde Belgische soldaten tijdens de Eerste Wereldoorlog. Vandaar waarschijnlijk dat het hier altijd een beetje regent en dat je de Belgian Walk zo moet afleggen. Ja, wat doe je anders op de lange winteravonden? Dit is ook typisch Ierland en Donegal. De tweed die ze hier in Kilcar nog met de hand weven, alsof de industriële revolutie nooit heeft plaatsgevonden. This is the real deal. You're not doing this for tourists or anything. No, this is real hand weaving, and the reason why we hand weave is because it allows us to do small quantities of colours. The added value of hand weaving is that we can produce a softer cloth because we're not weaving at the same speed. We're using a heavier yarn, which is giving us a bigger look and giving us these lovely big Donegal characters which are coming tweed, up. That's the real sort of tweed look. They do look ancient. Mm-hmm. Yes, but there's nothing that can't be fixed on it. And you don't need a computer to run them? No. The best computer of the whole lot is on top of the shoulders. And it allows us to be very creative.
We start off with these colours and we blend them together to give us these sort of nice mixtures, which we then have carded, and we then take it and we spin it into a yarn, which goes on to the creel, and from the creel, Philip makes it into a warp, which is then brought and put into the loom, which brings us out of the loom with a finished product, which gives us great pride to finish something as traditional as this. Lijkt Marokkaans, maar dit is dus Gaelic, Iers, wat hier diep in Ierland nog door verrassend veel mensen wordt gesproken. Vandaar ook die onverstaanbare bordjes die je overal ziet. Er staat eigenlijk geen woord van. Nic Balthazar Vlaanderen Vakantieland. Agus thema a dream le nic méorthte mágad dín pub níos moille tróna agus jo a cheanartú agus taslas a gum gan hasha. Does anyone speak this language? Of course they speak this language, of course. It's our national language, you know. All the children now would do their education through the medium of Irish. I was brought up with Irish, but it's kind of cool to have Irish now. Sometimes it's cool, sometimes it's not so cool. It just depends. You teach me a few words now. I will. Kujir mortetu is how are you? Kujir mortetu? And taimega mai? What? Kujir mortetu? It sounds like Japanese to me. So how do I say cheers in Gaelic? Sláinte. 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 This must be the most popular export product in Ireland, Irish pubs. Irish pubs are part of our psyche. We love to go to the pub. We love the crack. We love to drink. We love to talk. We love to sing. So the pub is a really, really important place to be. Yeah. So that's why they go all over the world, you know. And Gaelic music is still very much popular as well, huh? Very, very popular. There are some very, very good sessions. And a session can start out of anything. Somebody comes in, sits down, starts the fiddle. Somebody else will come in and join. And it's not organised. It's just spontaneous. Yeah. Spoorwegen hebben ze niet meer in Donegal, maar het heeft dit voordeel dat je dus nog kan verblijven in een van de laatste rijtuigen van de Donegal Light Railway. Hier in de Corcragan Mill Hostel. Kijk eens daar. Ja, fietsen hier is moedig, maar ik ben slimmer en ga vandaag paardrijden. Where are we going, Helen? We're going straight on down to the Killahoe beach. It's a very beautiful beach. That's all the beaches in Donegal. Kijk naar mij, je hoeft echt geen John Wayne te zijn om hier voor een paar uur, voor een dag of een week in het zadel te gaan. Maar Helen vraagt me ook om een oproep te lanceren voor volbloed Amazones die eens een hele zomer zouden willen komen helpen. Dus meisjes, als er iemand wil komen werken, hier, dan Fanny, je mag alle dagen galopperen op het strand. Maar het is zondag en dat betekent dat mijn zondige zieltje samen met de heel gelovige Ieren eindelijk eens naar de mis gaat.
De Ierse Republiek is voornamelijk katholiek en heeft zijn priesters uitgestuurd over de hele wereld. Maar het bijzondere is dat in een piepklein dorpje als dit protestanten, presbyterianen en katholieken in perfecte harmonie leven met elkaar. I see 3 churches here and a small community getting along very well, whereas in Northern Ireland, a bit further on, they're fighting over religion. Yes, well, of course, in terms of distance and travel time, we're very, very, very close to Northern Ireland, and yet worlds apart in terms of outlook and attitude, because the remarkable thing, and indeed the wonderful thing, is that here in Donegal, without doubt, all the different cultural and religious traditions get on enormously well together and cooperate and work together for the common good. Because it's not only harmony, of course, here it's beauty in these churches. Yes, it's a beautiful landscape, and indeed the windows in this church in very many ways reflect all the different colours and the light and shade of the landscape, which are the very things, incidentally, which particularly attract artists to this area. Quite a lot of people come here to paint. Een grotere kerk en een grotere stad hebben ze hier ook. Dat is Letterkenny, de hoofdstad van Donegal. Niet zonder charme, wel zonder grote bezienswaardigheden. En het beste wat je dus kan doen na het nuttigen van een zondagse Guinness is toch maar weer de wandelschoenen aan en dat knappe decor intrekken. Sinds jaar en dag en vandaag nog altijd stoken ze in Ierland met hun grond. Met turf. De voorraad lijkt wel onuitputtelijk. Alhoewel, je moet je maar even voorstellen dat vroeger Ierland ook vol stond met bos. En daar schiet nu ook niks meer van over. Maar kijk, ze zijn weer volop bomen aan het aanplanten. Dus binnenkort is dit hier allemaal weer bos. Dankzij die man daar. Yeah. En dan is het op zondagmiddag tijd voor de tweede belangrijkste religie van Ierland, Gaelic football. Het lijkt een beetje op rugby en een beetje op voetbal, maar het is volgens de fans nog beter dan de combinatie van de twee. Well, Gaelic football originated way back in the penal times when England had control over Ireland, and it's very much an Irish cultural game. In actual fact, in the beginning, people were prohibited from playing soccer. Oh, yeah? If you played soccer, you couldn't play Gaelic, but those rules have been relaxed. If you're a member of the British Army, you couldn't play Gaelic. So it is basically an Irish traditional game, and it had been the freedom fighters of Ireland who would have started it. It looks easy, you can do anything. You're restricted to 4 steps. Once you have the ball for 4 seconds or 4 steps, you must release it, either toe to hand or hop the ball. Oké, meer hoef ik niet te weten. De enige manier om sportieve revanche te nemen lijkt me een snelcursus. We'll do the hand pass first. Yeah. Okay. Just part of the hand first. Okay. This part here, you pass the ball with this part of the hand. Like, Yeah, like that. Easy. put the foot back. This foot goes back and lifts the ball up, and then pass again. And again, foot facing down, and then. Am I good or am I good? You are good, Nick. Ik ben gewoon goed. De weg is voorbereid, Donegal ligt op jullie te wachten.